met de spanning wie Brechtje en Nelleke. Ja. Wie is het met de spanning? Ja, keispannend, echt keispannend. Wat een bijzondere ervaring was het hier, echt hoor, heel bijzonder. En wat vond je het leukste eraan? Nou ja, alle energie die er vrijkomt, überhaupt de afgelopen weken, dat je denkt van waar gaat het allemaal over? Dat, ja, het is echt fantastisch wat iedereen doet, de aanhang, en vanavond ook. Het is zo positief allemaal, echt heel fijn. Wat denk je van de uitslag? Wat denk je van de concurrentie? Nou, ik denk dat we niet winnen. Dat denk ik echt niet, we zien echt veel betere. En wij wachten het gewoon echt gezellig af. En geen spanning dan? Nee, helemaal nee, want ik maak me geen enkele illusie. Nee, echt niet. Dus gewoon genoten van de avond? Ja, echt absoluut. Ja. Nou, dat is toch een goed gevoel. Meedoen is belangrijker als winnen. Het hoeft gebeurd deze week al een keer gezag op L1, dus dat is mooi. Ja. Ja.